Erik Boerichten, Dura Vermeerbouw Hengelo. Omdat we hier in het gebouw al maanden aan het werk zijn, waar we ook mensen uit de Oekraïne opvangen, waarbij ook nog een school is gehuisvest voor Oekraïnse kinderen. Waarbij we ons realiseren dat we heel veel overlast veroorzaken, dachten we met de kerst om iets terug te doen. En in het kader van duurzaamheid en circulariteit hebben wij besloten om speelgoed in te zamelen van onze werknemers. Nou, dat is heel goed gelukt, dat zien jullie achter mij. En we zien er heel veel blijde kindertjes in deze moeilijke tijd. Ik ben Boklen Bretelen, werkzaam bij Dura Vermeer. Wij zijn hier nu in een bestaand pand waar we begin dit jaar al voor circa 300 Oekraïnse mensen diverse woonkamers hebben gemaakt. Dit is in de opdracht van de gemeente. Dat doen we voor de Greenbox en voor nu. Ik zag gisteren toen wij het speelgoed hier naartoe hebben gebracht, waarvan ik echt dacht van in hemelsnaam, hoe komen we hier aan? En wat een mooie gedachte dat we dat bij elkaar hebben kunnen verzamelen. Er staan heel veel spelletjes, puzzels, Monopoly, kinderpoppen, speelauto's, van alles wat. Van kinderen van heel klein tot iets groter. Dus voor iedereen wat wils.